Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en ik zit hier in de studio met mijn collega Nicole Wiebe. Ja, welkom! Nicole, we zitten hier niet voor niks en jij zit nu een keer aan de andere kant van de tafel. Dat Voelt heel raar. Ja, dat zal wel, dat geloof ik wel. Maar Nicole, we zitten hier met een reden. Wie is Nicole eigenlijk? Want dat is natuurlijk altijd de eerste vraag. Nou, wie is Nicole? Nicole zit nooit stil, is weinig thuis en is heel actief nu bezig voor de Beauty Award te winnen. Ja, want jij hebt je eigen schoonheidssalon. Ja. Bijna 30 jaar. Bijna 30 jaar. Kun je ons kort meenemen in hoe je ooit eens bent begonnen? Want ik bedoel, ja, die bijna 30 jaar geleden, dat is misschien wel lang geleden, maar... Dat is heel erg raar ontstaan, Hendrine. Ik ben ooit 30 jaar geleden terechtgekomen in een rolstoel. Toen kwam ik voor de situatie te staan, afgekeurd te worden of doorgaan. En ik koos voor door te gaan. Goh. En hoe heb ik dat gedaan? Ik zei, nou, ik ga studeren en ik ga schoonheidsspecialisten doen, maar dat kan ik vanuit mijn rolstoel. En voor de zorg was ik totaal afgekeurd. Maar ja... iemand op een paar wielen, daar kan je niet veel mee beginnen. Hè? Dus dat wordt lastig om andere mensen te verzorgen dan. Ja, dus toen koos ik eigenlijk om mijn eigen praktijk te beginnen. Met alle toeters en bellen. Ja, maar uiteindelijk heb ik dit wel doorgedreven. Want als er iets in mijn kop zit... Zit het bij jou zeker niet in je kont? Nee, dat klopt. Dat klopt inderdaad. En daarom heb ik gekozen, omdat dat een vak was, ook een verzorgend vak. Ja. En dat deed je natuurlijk als je in de verzorging of verpleging zat, dat doe je ook met liefde. En toen dacht ik, nou, verzorging, dat ligt dicht bij mij en dan kies ik voor de huid. Ja. Want dat kan ik dus vanuit mijn eigen praktijk doen, moet niemand lastigvallen, kan ik eventueel op mijn krukken doen. En zo ben ik gestart. Kijk, en dat was bijna 30 jaar geleden. Dat was 30 jaar geleden. En daar hield ik niet mee op, want dan in 1996 ben ik gestart, hier in Oostburg. En toen dacht ik, nou, laat me nou nog eens een opleiding visagiste volgen. Iedereen zei, je bent knettergek. Opleiding visagiste. Ik zei, ja, ik ga aan wedstrijden meedoen. Ik wil eens even kijken en mezelf meten hoe ver ik in dat vakgebied sta. Nou, hartstikke leuk. Het was spekglad. Ik reed naar Limburg en iedereen zei, wat ga je nou doen? Ja, ik ga naar Limburg rijden en ik doe mee aan de wedstrijd. En dan wil ik toch, misschien iets winnen of misschien niet. Voor het eerst kwam ik daar binnen, eigenlijk op 2 krukken. Maar uiteindelijk, door mijn drijfkracht, heb ik die krukken wel aan de kant gegooid en weer door. Het mooiste van al was... Toen het was bruidsmake-up, zo was het, ja. Met de bruidsmake-up en er zaten 60 mensen die aan zo'n wedstrijd meededen. Mm-hmm. En toen zeiden ze van, goh, ja, iemand uit Zeeland die heeft hier de 2e prijs gewonnen. Ik dacht, 2e prijs. En ze riepen mijn naam af. En toen dacht ik, hè? Ben ik daar nou? En ik keek in die zaal en dat zat propvol. Ik had het nooit verwacht. En daar begon het mee. Toen begon het te prikkelen. Ik dacht, ja, als het zo is, dan ga ik gewoon door. Want dat was de eerste keer. Maar jij bent natuurlijk schoonheidsspecialist geworden. Ik bedoel, kennis over de huid. Je bent nooit uitgeleerd. Nooit. Althans, dat verwacht ik. En de ontwikkelingen hebben in de afgelopen tijd natuurlijk ook niet stilgestaan. Dus daar wil je ook bij blijven. Het is natuurlijk gaan prikkelen met die visagiewedstrijd. Ja. Nu zijn we bijna 30 jaar verder. Ik weet dat je ruim 2 jaar geleden was het volgens mij. Ja. Al een keer eerder meegedaan hebben aan de Beauty Award. Ja. En nu sta je er weer voor. Ja, eigenlijk door de situatie toen ik alleen kwam te staan, toen dacht ik van ja, ik ben eigenlijk altijd wel een beetje tegengehouden door mijn wederhelft. Mm-hmm. Ik dacht, nou, ik stoom door. Ik ga gewoon verder en ik ga mijn eigen boek schrijven. En dat was in 2022. En ook nooit verwacht, want er waren heel veel die hadden ingeschreven. Mm-hmm. En toen dacht ik van ja, kom aan, er komt nu iemand eigenlijk van heel ver, een mystery guest, om te kijken hoe ik vaktechnisch bezig was. Ja. En wat is Nicole, wie is Nicole, hoe is mijn praktijk, wat doet ze allemaal? En toen dacht ik van wat raar, ik kreeg op een of andere dag, dat was net na de lockdown,
een telefoontje van iemand van... ik wil graag een afspraak met jou maken. Ik zei, nou, ik vind het heel fijn, maar wij mogen niet werken. Echt, voor medische behandelingen mag ik wel open, met hoge uitzondering. Ja. Dus, want dat zijn mijn specialisaties. En daar heb ik natuurlijk compensatie voor gekregen van de burgemeester. Maar voor ontspanning of anti-aging of wat dan ook... Gewoon simpel. Ja, mag ik jou niet behandelen. En dat hebben ze dus wel op prijs gesteld. Want ik weet dat er wel collega's waren die toch doorgingen. En ik vind, regel is regel, daar hou je aan. Goed, oké, dat is een andere discussie natuurlijk. Maar uiteindelijk ben je toen in 2022 uitgekozen om deel te nemen aan de Beauty Awards. Ja. Daar heb je dit voor gemaakt. Ja. Heb je deze... Ja, daar heb ik me een week voor opgesloten. Dat is je boek waar je heel hard aan gewerkt hebt. Waar eigenlijk ook alles wat ze van jou willen weten in staat, zeg maar. Ja. Aan de hand van hun vragen, want het is niet zomaar, als je meedoet aan een Beauty Award, is het niet zomaar een verhaaltje schrijven over jezelf. Je moet heel je filosofie kennen, je moet je marketing kennen, je moet ook boekhoudkundig weten, te vertellen hoe het in elkaar zit. Ja. Ze moeten echt het gevoel hebben dat je op alle vlakken van jouw vak, zeg maar, alles beheerst, zeg maar. Ja. Of grotendeels beheerst. En de wetgeving, want daar verandert heel veel in. Ja, dus dit was 2022. Ja. En toen was ik zo 2023, kon weer door de lockdown niet doorgaan. Ja. En toen werd ik geprikkeld. Ik dacht, ik kan dat boek veel beter schrijven. En dan heb ik mijn eigen magazine gemaakt. Hij is iets groter geworden. Ja. En toen dacht ik, nou, ik ga nu iets... Ja, er komt meer in. En daar staat ook veel meer in. En dit magazine komt straks ook in de supermarkten en de boekhandels te liggen. Wat leuk. Daar ga ik dus al mijn tips, mijn verhalen, wat ik meegemaakt heb in die afgelopen 30 jaar, ga ik erin verwerken. En het is al grotendeels klaar. Dus vandaar dat mijn vrienden en vriendinnen en familie soms zeggen van, ik zie je nooit meer. Maar 24 uur is voor mij te kort. Nou, ik zie je niet meer. Dat is niet helemaal waar. Want we zien je natuurlijk op social media voorbij komen. Ik bedoel, dat is allemaal hartstikke top. Toevallig zag ik je afgelopen zaterdag ook bij Boven Ervendoorn zitten. Klopt. Nou, het was vrijdagavond. Oh, sorry. Vrijdagavond zat ik in Amsterdam. Ik heb hem teruggekeken. Ja, heel toevallig. Doordat ik bij de Pasen zat ik op RTL 4. Had ik een eigen programma. Daar heet het Plezier en Passie. En dat programma deed mee. Daar had ik een eigen behandeling ontworpen. Laten zien hoe het allemaal in elkaar zit. Wat je allemaal bij de huid kan verbeteren. Kortom, eigenlijk alles op het anti-aging gebied. En aan de hand van werd ik geprikkeld en toen dacht ik, ik wil toch wel weer eens meer. Want dat had ik dus in het jaar 2000 ook. Toen ik voor Miss Nederland en Miss Universe werkte, kwam ik ook regelmatig in Hilversum. En toen dacht ik, nou, laat mij maar eens weer eens een kijkje nemen. Toen had ik bij de producent een heel leuk gesprek gehad en die gaf me wel tips. Ik dacht, ik ga het eens proberen. Leuk. Eigenlijk heb ik dat voor mijn partner cadeau gegeven, maar uiteindelijk niet verwacht dat ik afgelopen vrijdag pontificaal in beeld zat bij Bo. Ja. Waarom ga je nou naar Bo? Had je daar een reden voor? Hij triggert mij ook wel. Ik vind een praatprogramma, dat doen wij natuurlijk ook, hè, best wel interessant. En het waren hele leuke onderwerpen, leuke mensen ontmoet. Ja. En ik denk, was het Roberto geweest of Rens of wie dan ook, dan had ik het gedaan. Maar deze kans kreeg ik. Ja, dus waarom laat je hem dan lopen? Gewoon pakken. Jij gaat richting die Beauty Award. Ja. Op 21 april is daar de uitreiking van. Ja. Gaan we jou dan straks ook weer bij Bo in de bankje zien om te vertellen als je echt zit wel een kans in. En misschien nog wel veel meer. Want als ik die Beauty Award win, ben ik ambassadeur van Nederland.
En dat blijft niet alleen bij Nederland, want dan pak ik mijn reizen weer naar buitenland terug op. En mijn kennis, mijn netwerken, ook in het buitenland, zijn best wel groot. Mooi. Dus eigenlijk maak ik van mijn werk een groot feest. Ja. Maar dat is altijd zo. En jou kennende, jij maakt ook van een uitzending een mooi feest. Ik bedoel, dat is ook elke keer zo. Jij zegt net, ik heb natuurlijk heel veel kennis. Hè? Je hebt natuurlijk in de loop der jaren, die 30 jaar dat je dit nu doet, natuurlijk regelmatig trainingen gevolgd om bij te blijven. Om bij te blijven met de nieuwste technieken, met de nieuwste dingen die ontwikkeld zijn. Ik bedoel, de wetenschap staat gelukkig niet stil. Is dat ook iets waarom jij die Beauty Award zo graag wil winnen? Om daarvan de mensen te doordringen van jongens, we tillen het vak naar een hoog level. Ja. Ik vind het heel belangrijk. Ik heb ook de periode meegemaakt van de Coiffure Award. Daar was mijn dochter toen Europees kampioen barbier. Ja. Is ook door mij opgeleid. Dat is een hele andere tak. Ja. Dat kan je niet met elkaar vergelijken. De Beauty Award is een vakkennis op het gebied van de huidverzorging. Ja. En ik ben ook heel blij mee dat er op dit moment registers zijn waar je aan moet voldoen. Ja. Omdat ik ook zie dat een heleboel iemand van school komt van ik ga schoonheidsspecialist worden. Ja. Want dan kan ik lekker masseren of dit of dat. Nee. Ik vind, je bent wel met iemand bezig en dan moet je wel verantwoord bezig zijn. En daarom vind ik het ook heel belangrijk dat je jezelf kan meten door zo'n wedstrijd. Waar sta ik in dit vak? Ja. En nu ga ik WKKGZ, dat zeggen jullie natuurlijk weinig. Wet kwaliteit gezondheidszorg. Ah. Daar zijn wij bij aangesloten. Ik werk ook samen met de zorgverzekeraars. En eigenlijk zie je dan een groot vergiet. Daar vallen de mazen door en de beste die aan de top blijven. Ja. En dan moet je ook wel laten zien wat je in huis hebt. Je moet wel weten waar je over praat. En win je dus zo'n woord, heb je niet die woord om af te stoffen. Van kijk eens, die heb ik gewonnen. Die moet jij laten uitstralen. Ja, je moet hem uitstralen. Nou, dat is wat je inderdaad al regelmatig gezegd hebt. Natuurlijk dat je een award inderdaad niet hebt om ergens op een schoorsteenmantel neer te zetten. Maar dat je inderdaad uitdraagt van, moet je kijken hoe de ontwikkeling van ons vakgebied gaat. Want het is natuurlijk een vakgebied. Maar dat iedereen daarin ook probeert zoveel mogelijk bij te blijven. En ik weet dat jij al heel veel trainingen hebt gedaan. En cursussen, opleidingen. Opleidingen, cursussen, trainingen, hoe je ze natuurlijk wil noemen. Om inderdaad gewoon maar bij te blijven. En inderdaad aan de top van jouw vak te staan. En anti-aging is één aspect van jouw werk. En huidverbetering voor mensen met bepaalde huidklachten is natuurlijk een ander onderdeel. Waarbij je natuurlijk ook wel eens een keer een arts nodig hebt. Natuurlijk om daar heb ik natuurlijk voordeel mee, omdat ik zelf uit de medische wereld kom en jaren in het ziekenhuis heb gewerkt. Ja. Dus daar ben ik ook geen onbekende voor. Daarom heb ik ook afgelopen weekend gekozen om een nieuwe opleiding te starten. Kan er nog wel even bij. De oncologische huidzorg en massage. Dus die start ik volgend jaar. En dat is ook een specialisatie. Wat strakjes in de toekomst ook wordt vergoed voor mensen met kanker. Ja. En dat vind ik heel belangrijk dat je wel weet waar je dan mee bezig bent. Ja, op moet letten wat die mensen zouden kunnen ervaren, omdat ze toch anders ervaren dan iemand die min of meer gezond is, zou ik maar zeggen. Maar die hebben natuurlijk specifieke klachten waar je toch even rekening mee moet houden. Ja, en hoe masseer je op dat gebied? Dat is gewoon heel erg belangrijk. Ja. Waar kunnen we jou vinden? Niet op 21 april, want dan zit je op een Beauty Award uitreiking. Want jij bent gevestigd onder mij kan je vinden in Sluis. Ja. Onder de salon in Sluis. En mensen die vragen hebben, die weten jou denk ik wel te vinden. Ze weten mij te vinden, want waar ik ook kom, de meeste mensen kennen mij. En ik ken ze niet meer, ik kan het niet meer bijhouden. Maar ik praat toch tegen iedereen. Ja, dat is waar. De meeste mensen kennen je tegenwoordig natuurlijk ook gewoon van deze zender natuurlijk als presentatrice, want het is natuurlijk heel raar. Nicole, laatste vraag.
Hoe schat jij je kansen in voor 21 april? Want dat willen we natuurlijk wel een beetje weten. Ik moet eerlijk zeggen, als ik terugkijk naar mijn jurygesprek, verliep het vlekloos. Het vlamde, het ging goed. En win ik hem, dan zeg ik oké, dan heb je een hele goede ambassadeur voor Nederland. En dan zal ik alles voor inzetten. Win ik hem niet, is het ook nog oké. Want dan heb ik 8 man heel hard gewerkt en er een mooi feest van gemaakt. Top. En dan blijf ik gewoon Nicole, hoe ik ben, uit de Zeeuwse klei. De parel uit de Zeeuwse klei. Dat is het. Zeker weten. Nicole, dankjewel dat je hier in de studio nog even dit wilde vertellen. Succes op 21 april. En ik wil de kijkers bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie allemaal meeduimen voor Nicole. En graag tot een volgende keer. Dankjewel.